order. Meaning because the chapter is not in order. Want het hoofdstuk is niet in chronologische volgorde geschreven. Verses 6 through 12 is the beginning of the chapter. Vers 6 tot 12 is eigenlijk In the het sequential begin. chronological order of the chapter. Als je het hebt over de chronologische volgorde. 14, 1 through 5 is the end. En vers 1 tot 5 is The het final eind. result of those who, and the fruit of those who have preached the first, second, and third angel's message and what they obtained. Het is het resultaat, de vrucht van diegenen die de eerste, tweede en derde engelboodschap hebben gebracht. And then when you got 14 going through verses 13, 14, 15 through 20, that's near the end. And then you have the destruction of the wicked being treaded out in the winepress of God's wrath. In verse 20, that's near the end as well. Ja, en dan heb je de versen 13 tot 20, die meer met het eind te maken hebben, waar afgerekend wordt met de goddelozen. And verse 13 is a special resurrection for those who died in faith for the third angel's message. Vers 13 is een speciale belofte voor diegenen die gestorven zijn onder de verkondiging van And de who derde will- engelboodschap. And who will hear the day of God, hear God give the day and the hour, and see Jesus coming on a cloud, coming on that white cloud. En die dus With a zullen sharp sickle. opstaan vlak voor die tijd om het Jezus' komst te zien en mee te maken. But the big question is asked, Lord, who shall be abide in that tabernacle? Who shall stand in that holy hill? And the Yep. holy hill, look again, Revelation 14:1. I looked and the lamb stood where? Dus Where was the lamb standing in wie 14:1? zal de berg beklimmen? He Wat was staat standing er? on Mount Zion. Hij stond op de berg What is Sion. Mount Zion called? Go with me in your Bibles to Psalms 48, 1 and 2. Psalms 48, 1 and 2. What is Psalm Mount Zion called? 48, vers 1 en 2. Psalms 48, verses 1 and 2. Hoe wordt Sion genoemd? The Bible tells us in Psalms 48, 1 and 2, the Bible says, "Great is the Lord and greatly to be praised." It says here, "In the city of our God, in the mountain of his holiness." De Heer is groot en zeer te prijzen in de stad van onze God op zijn heilige berg. It says, "Beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, in the sides of the north, the city of the great king." Mooi van ligging, een vreugde voor heel de aarde, is de berg Sion aan de noordzijde, de stad van de grote koning. The hill of the Lord is also known as Mount Zion, the mountain of his holiness. Ja, de berg staat ook bekend als de berg Sion, de berg van zijn heiligheid. The city of the great king. De stad van de grote So, koning. in a big picture, where are the 144,000 standing according to the Bible? Dus waar staan die 144.000 volgens de Bijbel? They're standing on Mount Zion, Ze staan op de berg the Sion, mountain of his holiness. de berg van zijn Well, heiligheid. who are they standing with? En met wie staan zij? The Lamb. Met het Are lam. the 144,000 the only ones that will be standing in Mount Zion throughout all eternity? Zijn de 144.000 dan de enige in de eeuwigheid die op de berg Sion The answer staan? is no. Het antwoord is nee. But they are there because they represented the first fruits of those who would be redeemed in the end time. Maar ze zijn daar omdat ze de eerstelingsvruchten voorstellen van de eindtijd. If you know anything about agriculture, you know that the first fruits is the indication that the harvest is ripe and it's time to pick all the fruit. Ja, de eerstelingsvruchten, als je iets bekend bent met landbouw, dan weet je dat dat de eerste vruchten zijn en die als het ware de rest van de oogst die binnengehaald zal worden, vertegenwoordigen. But the first fruits were always in the Old Testament dedicated to God. Maar de eerstelingsvruchten werden altijd op bijzondere wijze aan God gewijd. The Bible shows that when the first fruits are ready, it's time for the harvest. Als de eerstelingsvruchten namelijk rijp waren, dan is het tijd voor de oogst. In Revelation chapter 14, verse 14. In Openbaring 14, vers The 14. Bible said, "I looked and behold a white cloud, and upon the cloud one sat like unto the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle." En ik zag en zie een witte wolk, en op de wolk zat iemand als een mensenzoon, met op zijn hoofd een gouden kroon en in zijn hand een scherpe sikkel. What does he have in his hand? Wat heeft hij in zijn hand? A sharp sickle. Een scherpe sikkel. When do men use sickles? Let's take a look. Go to Mark 4:29. When do Wanneer men gebruik use je sickles? een sikkel? Mark chapter 4, verse 29.
Marcus 4, 29. The Bible says, but when the fruit is brought forth, when the what is brought forth? En als de vrucht het When the fruit is toelaat, brought forth, immediately he putteth forth the sickle, because the harvest is come. zendt hij meteen de sikkel erin, omdat de oogsttijd aangebroken is. So a sickle is used in time of what? Dus een sikkel wordt gebruikt in de A tijd van de harvest. oogst. What is God's harvest dealing with? It's dealing with the great plan of what? Redemption. De oogst waar God het over hebt, is in het grote What was the verlossingsplan. purpose of the great plan of salvation or redemption? Wat was dan het doel van het verlossingsplan? Was it just to go to church and get happy, or to argue with people over theological arguments? Was that really the purpose of our being born again and actually coming into the church of the living God? Sorry. Was dat de bedoeling dat we alleen blij worden om naar de kerk te gaan, om te argumenteren over theologische vraagstukken en met de wedergeboorte? Wat was het doel? Was that the real purpose, to have arguments and to show who was the smartest, who was the brightest, who was the most intelligent? Om te laten zien hoe intelligent en slim je wel niet bent? Or was the purpose of redemption dealing with a restoration? Of had het te maken met een herstel, een restauratie? So we were told in the book Education, dealing with the issue of redemption and education, she said the redemption and education are one. Ellen White beschrijft het als onderwijs en redding zijn één. She says, brings out this point, the purpose of redemption education was the restoration of the image of God in man. Want het doel van onderwijs is het herstellen van het beeld van God in de mens. Mentally, Mentaal, physically, lichamelijk and spiritually. en geestelijk. Now, when this is complete, we have prior subject lessons, page 69. Als dat compleet is, dan hebben we lessen uit het leven van alle dag. When- Bladzij 96 in het Engels. When the character of Christ is perfectly reproduced in his people, Als het karakter van God volledig hersteld is in de mens, that's dealing with redemption. That's dealing with restoration. dat heeft met de restauratie, met verlossing te maken. When the character of Christ is perfectly reproduced in God's people, then Jesus will come and receive them as his own. Als Gods karakter volledig weerspiegeld wordt in zijn volk, dan zal hij terugkeren So what's the purpose of om hun te accepteren. what's the purpose of the harvest? Dus wat is het doel van die oogst? To harvest up who? Om wie te oogsten? Those who have obtained to the character of Jesus Christ. Diegenen die het karakter van Christus hebben bereikt. Who've answered the purpose of them being redeemed or born again. Die aan het doel van die wedergeboorte hebben beantwoord. They have the image of God. Ze hebben het beeld van God. What was God's purpose in the beginning? Wat was Gods doel aan het begin? In Genesis 1:26, what did he In say? Genesis 1, vers 26, wat had hij gezegd? Let us make man in our image and after our likeness, and let him have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth on the earth. So God made man in his own image. In the image of God made he him, male and female created he them. Genesis 1, vers 26 en 27. En God zei, laten wij mensen maken naar ons beeld, naar onze gelijkenis. En laten ze heersen over de vissen van de zee, over de vogels in de lucht, over het vee, over heel de aarde en over al de kruipende dieren die over de aarde kruipen. En God schiep de mens naar zijn beeld. Naar het beeld van God schiep hij hem, mannelijk en vrouwelijk schiep hij hen. So God made man in his own what? Dus Image. God maakte mensen naar zijn beeld. And the purpose of redemption was, after man fell, was to restore that image in man again, the image of God. En nadat de mens gevallen was, was het de bedoeling dat door die verlossing dat het beeld van God in de mens hersteld zou But worden. what does the image of God look like? Maar hoe ziet dat beeld van God er dan uit? This was only, who had the image of God? Wie had dan dat beeld van God? The Bible says over in Hebrews chapter 1, De Bijbel zegt in verse Hebreeën 3, 1, the vers Bible 3, explains who had the image of God. wie had het beeld van God? My. In Hebrews chapter 1, verse 3,
Hebreeën 1 vers 3. To stand on Mount Zion, you and I must obtain to the image of our Lord Jesus Christ. And we're going to see that very clearly. Om te staan op Look de what the Bible berg, says. om te staan op de berg Sion hebben wij het karakter van God nodig. Moeten we bereikt hebben. Let's start with verse 1 so you get the impact. God, who at sundry times in divers manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Ja, vanaf vers 1, Hebreeën 1. Nadat God voorheen vele malen en op vele wijzen tot de vaderen gesproken had door de profeten, Hath in his last days spoken unto us by his Son, whom he is appointed heir of all things, by whom he made the worlds. heeft hij in deze laatste dagen tot ons gesproken door de Zoon, die hij erfgenaam gemaakt heeft van alles. Now God does not mention Jesus by name. He just calls him, Paul does not mention him by name. Paul just calls him the Son. Ja, hij wordt hier de Zoon genoemd door Paulus, niet bij name. So what is this? Who is this Son? Wie is deze Zoon? He's creator of all the worlds. Hij, door wie hij ook de wereld gemaakt heeft. Who is this Son? Wie is deze Zoon? He's the appointed heir of all things. Die hij erfgenaam gemaakt Who heeft is van this alles. Son? Wie is die Zoon? He is the brightness of the Father's glory, the express image of his person, upholding all things by the word of his power. And when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the throne of the Majesty on high. Verse 3. Translate straight from the English. In het Engels staat, hij was de afstraling van Gods heerlijkheid en het uitdrukkelijke beeld van zijn persoon staat er in het Engels. Het staat er veel duidelijker dan bij ons in het Nederlands. So notice again, the Bible said the Son is the express image of his person. Hij is het uitdrukkelijke beeld van zijn persoon. So is it the Son's image that we are to have? Dus is dat het beeld wat we moeten hebben? Another word for image is character or glory. Een ander woord voor beeld is heerlijkheid Or name. of naam. Let's go a little Character. closer because image is the, I think it's when in Genesis is the word ikran. It means a likeness or simulation of another or similarity of another. En in Genesis dat woord beeld I is, think- het is een afschaduwing van, wat gelijk is aan. But let's take a look here for a moment. The Bible says in 2 Corinthians 4:6. In 2 Korintiërs 4 vers 6, Listen carefully. For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. want God die gezegd heeft dat het licht uit de duisternis zou schijnen, is ook degene die in onze harten geschenen heeft tot verlichting met de kennis van de heerlijkheid van God in het aangezicht van Jezus Christus. Where is the brightness of the Father's glory seen? Who has the brightness of the Father's glory? Wie heeft die heerlijkheid van de Vader? Jesus Waar wordt dat Christ. in gezien? Wordt gezien in het aangezicht van Christus. Now, is this connected? Is the gospel connected with redemption? Is het evangelie verbonden met verlossing? Yes. All Ja. right. So, what's the ultimate purpose of the everlasting gospel Dus wat is het or uiteindelijke the gospel doel of Jesus Christ? van het evangelie van Christus, of ook het eeuwige evangelie genaamd? Look what the Bible says in 2 Thessalonians 2:14. 2 Thessalonians chapter 2, verse 14. In 2 Thessalonicense 2 vers 14 The Bible said, whereunto he called you by our gospel, staat, daartoe heeft hij u to geroepen the door obtaining of the glory of our Lord Jesus Christ. door ons evangelie om de heerlijkheid van onze Heer Jezus Christus te verkrijgen. So the purpose of the gospel is that we obtain to the glory. Dus het doel van het evangelie is om die heerlijkheid te bereiken. Can anybody stand on Mount Zion that doesn't have the glory? Kan iemand op de berg Sion staan en deze heerlijkheid niet bezitten, Or doesn't have the character? die het karakter van God niet Doesn't have heeft, the image of God restored in them? die het beeld van God niet hersteld heeft in zich? The answer is no. Het antwoord is So why do we nee. accept the theology that says, all have sinned and come short of the glory of God? Waarom accepteren we dan een theologie die zeggen alle derven de heerlijkheid Gods? Every time something goes wrong or somebody does miss it, we say, well, all have sinned and come short of the glory of God. Wait a minute.
Als mensen zeggen heel gemakkelijk, zeggen ja, weet je, als je dan gezondigd hebt, iedereen die derft de heerlijkheid God. We zondigen allemaal. That is a cliché, but that is not biblically sound. Dat is een cliché, maar dat klopt bijbels gezien niet. Because according to the scriptures, Want volgens de schriften Jesus has come, is Jezus gekomen died on the cross of en Calvary, is gestorven aan het kruis op Golgotha. resurrected and become your high priest En is opgestaan en uw hoge priester for the geworden. sole purpose of your redemption, Om u te verlossen, to restore his character in you and me. om zijn karakter te herstellen in u en mij. And at his second coming, he does not expect us to come short of his glory. En als hij wederkomt, dan verwacht hij niets minder dan dat wij die heerlijkheid bezitten, He weerspiegelen. doesn't expect us to be found wanting, lacking the glory or character of Christ, his En character. niet dat wij nog allerlei karakterfouten bezitten. So we find that this issue of the harvest is also connected with development of character, Dus- spiritual growth for the redemption of a lost world. Dus deze zaak, Men and women. deze zaak van de oogst is dus verbonden met karaktergroei. Character growth en... Okay, for redemption of a lost world. voor de verlossing Be- van een verloren Because that was gaande the wereld. purpose. That's been the whole purpose. Dat is het hele doel geweest vanaf het begin. Why do you read admonitions like growing grace? What's that talking about? Waarom lees je dingen zoals dat je moet groeien in genade? Is that- Wat denkt u wat dat betekent? Is grace only saying the divine favor, grow in favor? Is that what you're talking about? Is dat wij groeiende gunst krijgen van God? Because grace does mean favor, Want genade betekent gunst, but that's not all that grace means. maar dat is niet alles wat het betekent. Grace also means a divine influence in the heart and its reflection in the life. Genade betekent ook de goddelijke weerspiegeling in ons hart en in wat zichtbaar wordt in ons What leven. divine influence comes into your heart, can come into your heart and be reflected in your life? Welke goddelijke invloed komt in je leven en wordt zichtbaar in je leven? That's the divine influence of the Holy Spirit. Dat is de goddelijke invloed van de Heilige Geest. That's grace. Dat is genade. You see, to have favor and no power is really defeating the purpose of grace. Als je alleen maar gunst hebt en favor but not- That defeats the purpose of grace. If you have favor with no power. ja, als je gunst hebt, maar geen kracht, dan gaat uiteindelijk het doel waarvoor die genade gegeven is, verloren. Our law, we use the scenario that if a man went to court, the judge said you ran a red light, okay, I'm going to tell you what, I'm going to give you grace. I'm not going to charge you for the ticket. Ja, dus als je door het rode licht rijdt en de rechter zegt uiteindelijk, ik zal je niet de rekening laten betalen, But don't do it again. maar doe het niet opnieuw, Now, does that guarantee that that person will not do it again? is dat een garantie dat die persoon het nooit meer gaat doen, But he received grace. maar hij heeft wel genade ontvangen, But he toch? didn't have the power. Maar hij heeft de kracht But he niet. got favor. Maar hij heeft wel de gunst Does God ontvangen. give us favor with no power? Or does God give us favor with power? Which one is it? Geeft God ons alleen de gunst of geeft hij ons gunst met kracht? He gives us favor with power. Hij geeft ons die laatste. And what is this power? En wat is die kracht? Acts 1:8 says what? In Handelingen 1 vers But ye 8. shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. Remember Maar that? gij zult kracht ontvangen van de Heilige Geest die But- over u komen zal. And you shall be witnesses unto me both in Jerusalem and Samaria and to the uttermost parts of the earth. En u zult mijn getuige zijn, zowel in Jeruzalem als in heel Judea en Samaria en tot aan But het that- uiterste van de So the aarde. Holy Ghost is power, but does the Holy Ghost give me power to obey now? Because I got favor is given for obedience, not disobedience. Ja, die gunst is gegeven voor gehoorzaamheid, niet voor ongehoorzaamheid. Dus krijgen wij de geest. Look what the Bible says in Acts 5:32. In Handelingen 5 vers 38. In Acts Kijk daar. 5:32, the Bible says, "And we are His witnesses of these things, and so also is the Holy Ghost, whom God has given to them that obey Him." It's 5:32. 5:32, yes. 5 vers 32. En wij zijn getuigen van deze dingen en ook de Heilige Geest die God gegeven heeft aan hen die hem
gehoorzaam zijn. So every day we must make the choice, either surrender to sin or surrender to obedience. Dus iedere dag hebben wij de keuze om ons te onderwerpen. Of aan ongehoorzaamheid of aan gehoorzaamheid. And what's going to be the ultimate result En wat is het based on what uiteindelijke who we surrender or yield to? resultaat afhankelijk aan wie wij ons overgeven? What does the Bible say in Romans 6:16? Wat zegt through de 18. Bijbel in Romeinen 6:16 through 18. 6, vers 16 tot 18? Know ye not to whom you yield yourselves servants to obey, his servants you are to whom you obey, whether of sin unto death or obedience unto righteousness. But God be thanked that ye were servants of sin, but have obeyed from the heart that form of doctrine which was delivered unto you. Being then made free from sin, ye became servants of righteousness. Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt tot gehoorzaamheid, u slaaf bent van wie u gehoorzaamt, of van de zonde tot de dood, of van de gehoorzaamheid tot gerechtigheid? Maar God zij dank, u was wel slaaf van de zonde, maar nu bent u van harte gehoorzaam geworden aan het voorbeeld van de leer waaraan u overgegeven bent. En vrijgemaakt van de zonde bent u dienstbaar gemaakt aan de gerechtigheid. So what is the actual ultimate end of grace with favor? Dus wat is het einddoel van genade met gunst Of yielding obedience, en van de gehoorzaamheid? which is sanctification of the spirit and belief in the truth? En dat betekent dat je geheiligd bent door het gehoorzamen van de waarheid. The ultimate purpose is that you be made free from what? Het doel is dat je vrijgemaakt wordt van Sin. zonde. And become servants of what? En dat je dienaren wordt van Righteousness. gerechtigheid. And what does Romans 6:22 say? En wat zegt Romeinen 6 vers 22? Being then made free from sin, right? Maar nu van de zonde vrijgemaakt. That's how I start off. That's how I start off. Being then made free from sin, you have your fruit unto holiness. En aan God dienstbaar No, I'm gemaakt. sorry. You become servants of righteousness. You have become servants of righteousness. Your fruit unto holiness, and have fruit unto holiness, and the end everlasting life. Hebt u uw vrucht die tot heiliging leidt met als einde eeuwig leven. Wait a minute. Wacht eens even. So will God's people be sinning till Jesus come? Dus gaat Gods volk zondigen tot Jezus komt, volgens deze tekst? No. Nee. What will happen to God's people soon? What will happen? For those who are going to have the seal of the living God, Wat zal er gebeuren met diegenen die het zegel van God ontvangen? as they seek to develop Christ-like character, they're going to be Terwijl ze- having put away sin and have victory over sin. Dus terwijl zij... a little bit long. They'll be Dus- put away sin for Dat those wij- who are dat wij developing zon- Christ-like character. Ja, dat we zonde wegdoen en Christus karakter meer gaan weerspiegelen. They will be having victory over sin and put away sin at the Ze- same time. Ze zullen zonde wegdoen en uiteindelijk zonder zonde leven. And what will they become? Servants of what? En ze zijn wat geworden? Dienaren Righteousness. van What will gerechtigheid. be their end fruit? En wat is de eindvrucht hiervan? Holiness. Heiligheid. Now, let's another question. So, servants of righteousness, Dus- free from sin. Dienaren van gerechtigheid, vrijgemaakt van zonde. How were they made free from sin? Didn't they sin? Hoe zijn ze vrijgemaakt van zonde? Hebben ze dan niet gezondigd? Yes. Jawel. But what did they do with their sin? Wat hebben ze gedaan met hun 1 John zonde? 1:9. 1 Johannes 1 vers 9. If we confess our sins, Als wij onze zonde belijden, he is faithful and just to forgive us our sins dan is hij getrouw om onze zonde and te to cleanse us vergeven. from all unrighteousness. En ons te reinigen van alle ongerechtigheid. So when they sin, what did they do with their sins? Dus als ze gezondigd hebben, wat deden ze met hun zonde? Deny that they did it or confess that they did sin? Hebben ze het aan de kant gepoetst alsof ze niks gedaan hebben? Of hebben ze gezegd, erkend dat ze gezondigd hadden? And if they confessed and forsook their sin En als ze hun zonde hebben beleden en verlaten, through the mediation of Christ as our high priest and his righteousness, door het middelaarschap van Christus als onze hoge priester en zijn their gerechtigheid, sins were forgiven dan werden hun zonden vergeven. and pardoned. Ja. Now, why is that going to be important? Waarom is dat belangrijk? Because who is standing on Mount Zion?
Omdat wie staan er op de berg Sion? A lamb, right? Een lam stond daar. Well, who's the lamb? Maar wie is het lam? The John 1:29. In Johannes 1 vers The next day 29. John seeth Jesus cometh and said, Behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. In Johannes 1 vers 29, de volgende dag, zag Johannes Jezus naar zich toe komen en hij zei, zie het lam van God dat de zonde van de wereld wegneemt. What has the lamb done? Dus wat heeft het lam What's the purpose of the gedaan? lamb? Wat is het doel van To het take lam? away the sin of the world. Om de zonde der wereld weg te nemen. Oh, wait a minute. Take away. The word take away Dat in the woord. actual Greek transliteration is the word expiate. Dat woord wegnemen in het Grieks betekent, expiate another word? Expiate. It means to Uitdelgen, dat denk ik. Uitdelgen. to remove guilt incurred by transgression of law. Om schuld weg te nemen die veroorzaakt is door het overtreden van de wet. So not only is Jesus going to forgive your sin, Dus Jezus gaat niet alleen uw zonde vergeven. not only is Jesus going to pardon sin, Ja, but the Bible shows that Jesus is going to do something else with sin. maar hij gaat nog iets anders doen met de zonde. He's going to expiate your sin. Hij gaat die zonde He's going to uitdelgen. remove the guilt that has been incurred upon the human mind and conscience because of sin. Hij gaat die schuld die je draagt in je geweten ook wegnemen. This is connected with the cleansing of the sanctuary when you study it out. Dit is verbonden met het proces in het heiligdom. Als Now, je did het you verder find expiate studeert. there when you were looking? Did you find it? Okay, good. That's nice to know that somebody. Nice to know every now and then somebody's searching and looking to be sure, and that's good because that's what we're supposed to do. Iemand kijkt of het Amen. klopt. That's right. Dat That's is right. heel goed. I want to make sure. That's true. I know, you know, some people get intimidated. Oh my God, they're checking on me. No. You don't have to be that way if you're preaching the truth. Ja, Now, als if you're not, then you got everything to worry about. All right. Hij zegt, als je de waarheid predikt, dan hoef je niet bang te zijn dat iemand iets onderzoekt, want het klopt als een bus. All right. So that's what Bible said. What we're supposed to be like the Bereans. Hold it, man. Hold on. Stop right there. You know, I know we're preaching, but somebody may want to say, "Stop." Oh, wait a minute. Let's look that up for a moment. Let's see what that means. That's what we're supposed to, because we're supposed to be good listeners and good analysts about what we're hearing. Are you with me now? We moeten dus zijn als de mensen uit Berea, die onderzochten alles of dat zo was. Dus als hij iets zegt wat niet klopt, mogen jullie vinger opsteken en zeggen, wacht eventjes. I like talking to astute audiences, believe it or not. Because all my students are astute. When I'm teaching over in America and then overseas, Als ik mijn studenten les geef op verschillende plaatsen, my students will be stopping me in the midst of class. They're checking everything. They got the phones on. They got the computer on. They got everything on. En So- ze hebben dan hun telefoons en computers en alles bij de hand. En dan zeggen ze, hé, wacht eens even. And they're making sure. So that's good. And that's what it's supposed to be. Dat is goed. Zo moeten studenten zijn. I would rather see that than these people sleeping. Ik zou dat liever zien dat mensen half slapen. Oh, yeah. If that or a pencil and paper in their hand, all right? So let's just want to say that's a good thing, all right? Ja, dat is goed om So de keep on dingen doing te it. checken. Dus dat That is is- super it's all right. Look what the Bible says here. Kijk wat de Go a little Bijbel bit hier closer. So zegt. expiate means to remove guilt incurred by law. Dus die schuld wordt weggenomen die veroorzaakt is door overtreding van de wet. Because remember, David asked the question. Want David stelde de vraag. Oh, you thought we were going somewhere else and not going back to that? We gaan terug naar de originele vraag. David asked the question. Hij vroeg de vraag. Who will ascend to thy holy hill? Wie zal uw heilige berg beklimmen? Then he said, they that got clean hands and a pure heart. Hij zegt, diegenen die reine handen hebben en een rein hart. Well, how do you get clean hands? What do you normally do to your hands? Hoe krijg je dan schone handen? What do you normally Reine- do with your hands? Wat doe je met When je you get ready, handen? before you eat, what do you do? Voor je gaat eten, wat doe je They say dan? go wash your hands, right? Handen wassen, So you toch? go wash your hands. Why are you washing your hands? Was je je handen? Because you want them to be clean. Is that Je right? wilt schoon zijn, toch? And so, wait a minute now. They got clean hands. Now, Dus hij had so schone handen. how do we get clean hands? Hoe krijg je dat, schone handen? Let's see. Clean hands is an indication of making sure we're purifying ourselves. Schone handen wil zeggen dat we onszelf reinigen. Look what the Bible says over in Isaiah 1:16. Laten we kijken naar Jesaja 1 vers Let's 16. take it from Isaiah chapter 1 verse 16. I want to just see with me
I believe that's the one I want. 116. Is that the text I'm looking for? Yes. Isaiah 1:16. Listen carefully for a moment. Jesaja 1 vers 16. It says here. Listen carefully. I'll read verse 15 so you get the point with me. Laten we And when ye beginnen bij vers spread forth 15. your hands, I will hide mine eyes from you. Yea, when ye make your many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Vers 15. En wanneer u uw handen uitspreidt, verberg ik mijn ogen voor u. Ook wanneer u uw gebed vermeerdert, luister ik niet. Uw handen zitten vol bloed. It goes on and says here, wash you, Vers 16. Was u, make you clean. reinig u. Now, how are you going to wash? Now, listen carefully. He said, wash you, make you clean. How are you going to wash and make yourself clean? Hij zegt, was u, reinig u. Hoe doen we dat? Put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. Doe uw slechte daden van voor mijn ogen weg. Houd op met kwaad doen. What is it? Okay, notice again, the issue is about doing what? What does the Bible say we must do? Wat moest er gebeuren? The Bible talks about washing. Over But wassen. what is the word washing actually meaning? Maar wat betekent dat woord wassen eigenlijk? Make you clean Reinig u. by doing what? How do you Door get wat clean? te doen? You put away the evil of your doings for your eyes. Put away the evil of your doings is also putting away sin. Doe uw slechte daden weg. Dat betekent hetzelfde als doe de zonde weg. Believing that God has given you the Holy Ghost to empower you to have victory over hereditary and cultivated tendencies of evil. En And that sin will geloven- not have dominion over you. En geloven dat Zaterdag. God de Heilige Geest geschonken heeft, omdat de zonde geen heerschappij meer over u zou voeren. Dus dat je zowel de erfelijke neiging tot zonde, alles dat opgelost mag worden door de Heilige Geest, die jou in staat stelt. So the Bible told us to wash. Isn't that what it said? Dus stond er niet, was u, All right, so reinig u. wash means to put away evil of our doings. Dat betekent de slechte daden So wegdoen. that means also we're going to put away sin. Betekent dat we de zonde weg. Why is this important? Waarom is dit Because God belangrijk? has a place for you to stand one day. Want God heeft een plek voor u om te staan op een dag. Oh man, y'all don't get it yet. It'll come to you later. Go with me to Isaiah 4:4. Listen Jesaja carefully. 4 vers 4. Isaiah 4:4. Look what the Bible says in Isaiah 4:4 right quick. The Bible says in Isaiah 4:4, when the Lord shall have washed away the what? The filth of the daughter of Zion, and shall purge the blood of Jerusalem from the midst thereof by the spirit of judgment and the spirit of burning. Wait a minute, how is God Wait. going to... Oh, sorry. Wait. I Jesaja keep 4 forgetting vers I'm doing 4. translation here. Wanneer Okay. de Heere de vuilheid van de dochters van Sion afgewassen zal hebben en de vele bloedschuld van Jeruzalem uit het midden ervan weggespoeld zal hebben door de geest van oordeel en door de geest van uitbranding. So what is God telling us to do again? To wash, isn't that right? Dus God He's vertelt going ons to om wash away the filth of the daughter of Zion. te wassen en hij zal de vuilheid van de dochters van Sion afwassen. What's the purpose of him washing away the filth of the daughter of Zion? Waarom moet hij deze vuilheid afwassen? Let's take a look at 1 Corinthians 6:11. In 1 Korinthe 6 vers 1 11. Corinthians 6:11. The Bible says in 1 Corinthians chapter 6 verse 11, right quick. Everybody see it there? 1 Corinthians chapter 6 verse 11. The Bible says here, and such were some of you, but ye are what? Washed. Sommigen van u zijn dat wel geweest, maar u bent schoon Now, gewassen. what is washing dealing with? Watch this now. Nou, But, kijk goed. but ye are washed, U bent schoon but gewassen. ye are sanctified, Maar u bent but ye are geheiligd. justified in the name of the Lord Jesus by the Spirit of our God. Maar u bent gerechtvaardigd in de naam van de Heer Jezus en door de geest van onze God. The spirit of burning is dealing with the Spirit, the Holy Spirit convicting us of sin and righteousness and of judgment. Die geest van uitbranding heeft te maken met de Heilige Geest die ons overtuigt van zonde en van oordeel. The spirit of, and we got the issue zonde. of judgment in this time we're living in. But look a little closer with me. En we hebben te maken met het oordeel in onze tijd. And so David said they have clean hands and a what? Dus David zegt, ze hebben schone handen, reine handen.
Pure heart. You remember anything about a Pure pure heart hart. anywhere? Wat is een puur hart? In Waar denk je in dan Matthew aan? chapter 5. Matthäus 5, Anybody remember that? Matthew chapter 5. de Beatitudes. What does the Bible say in Matthew chapter 5? Matthäus 5, de zaligsprekingen. In Matthew chapter 5, looking here at verse 8, it says, Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Vers 8 staat: zalig zijn de reinen van hart, want zij zullen God zien. The pure in heart will what? See God. De reinen van hart zullen God zien. But according to the characteristics that David gave, who will ascend into the hill? Maar volgens de kenmerken die David beschrijft, They wie that have- zullen opklimmen naar Gods heilige berg? They that have washed. Diegenen die gewassen They zijn, that have sought to put away evil die and de sin. kwade daden, de zonde hebben weggedaan. They that have washed and ceased from evil. Die gewassen zijn en ophouden met kwaad te Who doen. have washed to the point they have clean hands. Die gewassen zijn tot het punt dat ze schone handen hebben. And pure hearts. En pure harten, reine harten. What's the model for the pure heart? Wat is het model voor een rein hart? What's the model for the pure heart? Wat is het model voor een rein hart? In Philippians chapter 2 verse 5, Filippenzen 2 vers 5. the Bible says, in Philippians 2:5, the Bible says, let this mind, heart deals with your mind here, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Laat deze gezindheid in u zijn die ook in Christus Jezus was. What type of mind did Paul say we need to have? What does your mind house? Your mind houses your thoughts and your feelings, believe it or not. De geest is waar je gevoelens, waar je gedachten zijn. In 2 Corinthians, in 1 Corinthians, I believe it is, 2 Corinthians 10:4, 2 Korintiërs 10 vers the 4. 4 and 5, the Bible says, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the tearing down of strongholds. De wapens van onze strijd zijn immers niet vleeselijk, maar krachtig door God tot afbraak van bolwerken. Then it says in verse 5, it says, casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought in captivity to the obedience of Christ. Vers 5, want wij breken valse redeneringen af en elke hoogte die zich verheft tegen de kennis van God. En wij nemen elke gedachte gevangen om die te brengen tot de gehoorzaamheid aan Christus. They that have what? Clean hands Ze hebben schone handen and pure hearts. en reine harten. Blessed are the pure in heart, for they shall what? Zalig de reine van hart, want zij zullen See God. God zien. Is this condition connected with the 144,000 on Mount Zion? Is deze voorwaarde verbonden met de 144.000 op de berg Sion? Absolutely. Absoluut. David asked the question, who's going to ascend into thy holy hill? David zei, wie zal opklimmen tot uw heilige berg? The condition was clean hands and a pure heart. De voorwaarde is schone handen en een rein hart. They would not lift up their soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Ja, die niet lastert en zweert. To speak of the truth in his heart. Remember that? Die de waarheid spreekt in zijn hart. Psalm 15. Look back at Psalm 15 for a moment. Just want to give you an idea. So we get down to our major points now. Watch carefully. In Psalm 15, the Bible says, who worketh righteously. It says, who walketh uprightly and worketh righteousness. Worketh what? Dus vers 2, hij die oprecht wandelt en gerechtigheid beoefent, staat daar. How do you work righteousness? Hoe beoefen je gerechtigheid? Is it your righteousness? Is het jouw gerechtigheid? Or is it Christ's righteousness that worketh? Of is het Christus gerechtigheid? In Philippians 2:13, the Bible said, for it is God that worketh in you both to will and to do of his good pleasure. In Filippenzen 2 vers 13 staat dat het God is die zowel het willen als het werken in ons bewerkt. But what is God going to work in us? Maar wat gaat hij bewerken? Righteousness. Gerechtigheid. And so we're going to see that Christ is our righteousness. In 1 Corinthians chapter 1, verse 30, look what it says again. En zo gaan we zien dat Christus onze gerechtigheid is in 1 Korinthe 1 vers 30. But of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom, righteousness, sanctification, and redemption. Maar uit hem bent u in Christus Jezus, die voor ons is geworden wijsheid van God en gerechtigheid, heiliging en verlossing. Righteousness or justification, being washed,
Sanctification, Heiliging, je bent gewassen. that's dealing with an idea of obedience and a lifetime of daily surrender. Gehoorzaamheid en een dagelijkse overgave aan God. And so watch we're going to see. So now we see again that those who are standing on Mount Zion Dus diegenen die staan op de berg Sion have been washed. zijn gewassen. They've been cleansed from all Ze unrighteousness. zijn gereinigd van alle ongerechtigheid. They have the character of Jesus. Ze hebben het karakter van Their Jezus. thoughts have become his thoughts. Their mind has become his mind. Hun gedachten zijn veranderd naar zijn gedachten. They have been changed from glory to glory by beholding him. Ze zijn veranderd van heerlijkheid tot heerlijkheid en in zijn And beeld now they veranderd. stand with him on Mount Zion. En nu staan ze met hem op de berg Sion. And he's called the Lamb because they're standing with him free from sin. En hij wordt het lam genoemd, want ze staan met hem vrij van zonde. You don't believe it? Gelooft u dat Think I niet? might be exaggerating or making it up? Denkt u dat ik dat verzin? Give you something that sounds good? Oh, het klinkt goed. Let's examine a little closer then, right quick. The Laten we Bible says, I kijken. looked and Lord Lamb stood on Mount Zion, and with him 144,000, having his father's name written in their forehead. Openbaring 14 vers 1 zegt, en ik zag en zie het lam stond op de berg Sion en bij hem 144.000 met op hun voorhoofd de naam van zijn vader geschreven. But now notice what the Bible said. Kijk wat de Bijbel zegt. 144,000. Go to Revelation chapter 7, verses 1 through 4. 144.000. Laten we kijken in hoofdstuk 7, vers The Bible 1 said, and tot after 4. these things I saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth. The wind should not blow upon the earth, nor the sea, nor any tree. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God. And he cried with a loud voice to the 4 angels, to whom it was given to hurt the earth and the sea, saying, Hurt not the earth, neither the sea nor the trees, who have sealed the servants of our God in their foreheads. Notice the question. Notice here. Wait. Oh, sorry. Sorry about that. I have to remember. Openbaring 7, vers 1 tot 3. Hierna zag ik 4 engelen staan op de 4 hoeken van de aarde. Ze hielden de 4 winden van de aarde tegen, opdat er geen wind zou waaien op de aarde, of op de zee, of tegen enige boom. En ik zag een andere engel opkomen van waar de zon opgaat, met het zegel van de levende God. En hij riep met luide stem tegen de 4 engelen, aan wie het gegeven was de aarde en de zee schade toe te brengen. En zij brengt geen schade toe aan de aarde en ook niet aan de zee en de bomen, totdat wij de dienaren van onze God aan hun voorhoofd verzegeld hebben. And here are the numbers sealed. How many were sealed? 144,000 of all the tribes of children of Israel. En vers 4, en ik hoorde het aantal van hen die verzegeld waren. 144.000 waren er verzegeld uit alle stammen van de Israëlieten. Now, some people want to get into the idea. They want to know if the 144,000 are symbolic or literal. Zijn de 144.000 symbolisch of letterlijk? I will submit to you that the 144,000 are both. Wat ik zou willen voorstellen They're- is dat ze beide zijn. They're symbolic of the character that all of us should seek to obtain. Ze zijn symbolisch in de zin voor het karakter wat wij allemaal moeten bereiken. But they're also a literal number that will be alive at the coming of Christ to be translated without experiencing death. Maar ze zijn ook een letterlijke groep die nog zullen leven tot aan Christus komst en die de dood niet zullen zien. They are mentioned but not spoken of by number or name in 1 Thessalonians 4:16 and 17. In 1 Thessalonians 4:16 and 17. Listen what the Bible says. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, and with the voice of the archangel, and with the trump of God. And the dead in Christ shall rise about the graves first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the cloud to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Ja, dus dat zijn mensen die veranderd zullen worden in een ogenblik des tijds. En in 1 Thessalonicense 4 vers 16 staat, want de Heere zelf zal met een geroep, met de stem van een aartsengel en met een bazuin van God neerdalen uit de hemel en de doden die in Christus zijn zullen eerst opstaan. We have the dead in Christ that's been resurrected. Dus we hebben de doden in Christus die opgewekt zullen worden. Then Paul talks about a group that's alive and remain. En dan spreekt Paulus over een groep die nog in leven is en die overblijven. Who are those that are alive and remain? Wie zijn diegenen? That's the 144,000. Die 144.000.
And so let's go one more step. Nog één stap. David asked the question, though. David vroeg de He vraag. gave the characteristics in Psalms 15 and Psalms 24. Hij gaf de kenmerken in Psalm 15 en 24. We just found out that that group that those characteristics meet are going to be the 144,000 in Revelation 14, 1 through We 5. hebben gezien dat het dezelfde kenmerken zijn als die we vinden bij de 144.000. Now remember what the Bible says about them. Wat zegt de Bijbel over hen? But David said, who's going to stand in the holy hill and who's going to stand in the tabernacle? Wie gaat in de tabernakel staan? Wie mag zijn in uw verblijven, in And uw heilige tent? And because my time is about up, I got to get right to the closure out with this point. En op de berg. Dus ik moet het samenvatten vanwege de tijd. What did God promise the church of Philadelphia? Wat beloofde God aan de gemeente Philadelphia? Listen carefully. Luister goed. In Revelation chapter 3, In Openbaring 3, looking here at verse, I believe I want, verse 12. vers 12. Listen carefully. David asked the question, who's going to stand at tabernacle? Know what tabernacle means temple. Want hij vroeg, wie zal verblijven in uw tent, in uw tabernakel, in uw tempel? To him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. No more go out. Wie overwint, hem zal ik tot een cel in de tempel van mijn God maken, en hij zal daaruit niet meer weggaan. And I will write upon him the name of my God and the name of the city of my God. En ik zal de naam van mijn God op hem schrijven en de naam van de stad van mijn God. Which is what? Wat is New dat? Jerusalem, Het nieuwe Jeruzalem, which cometh down from out of heaven dat from neerdaalt my God, uit de hemel bij mijn God and I vandaan. will write upon him my new name. En mijn nieuwe naam zal ik op hem schrijven. Wait a minute. Who's supposed to be in the temple? Wie is in die tempel? Who's supposed to be in the temple? De overkomer. This is the church of Philadelphia. Dit is de gemeente van These are the people Philadelphia. of the early Advent movement. De mensen van de vroege Adventbeweging. And the Bible says that if they overcome, Als zij overwinnen, God says, I'm going to make you a pillar in my temple. dan zal ik u een zeil maken in mijn tempel. And it says here, and you shall go no more out. En ze zullen daaruit niet meer weggaan. And I'm going to write upon you my new name, my name. En ik schrijf daarop mijn nieuwe naam. Who's standing on Mount Zion? Wie staat op de berg Sion? The 144,000. De 144.000. But who else is connected to the 144,000? Wie is nog verbonden met de 144.000? The Church of Philadelphia. De gemeente van Philadelphia. Let's go a little closer. You don't believe it? Let's go a bit closer. Let op. What did God promise the Church of Laodicea? Wat heeft God de gemeente van It Laodicea? was in the Church of Philadelphia that the first and second angel's messages had been preached about the hour of God's judge, about the cleansing of the sanctuary. Onder Philadelphia werd de boodschap van de eerste en tweede engel gepredikt van de reiniging van het heiligdom, van de tabernakel. And from October 22nd, 1844 up to now, as the church transitions from Philadelphia to Laodicea, En vanaf 22 oktober 1844, met die overgang, Philadelphia naar Laodicea. Laodicea means a people being judged, or the judgment of the people. En Laodicea betekent een volk die leeft ten tijde van het oordeel. But no one in Laodicea is promised victory. No one in Laodicea Maar niemand in Laodicea can afford to stay in a lukewarm condition. kan in een lauwe positie blijven. Because God has made a promise to the overcomer in Laodicea Want God heeft een belofte gedaan aan de overwinnaars in Laodicea. that he's actually going to be part of Philadelphia. Dat hij een deel zal zijn van Philadelphia. You say, what do you mean? En je zegt, wat bedoelt u? Look what the Bible says. To him that overcome, Revelation 3:21. In hoofdstuk 3 vers 21. To him that overcometh, Wie overwint, will I grant to sit with me in my throne. zal ik geven met mij te zitten op mijn troon. Where is God's throne? Waar is Gods troon? In heaven. In the heavens, yeah. But where? In de tempel. In the temple. In de tempel. Who's going to sit in the temple? Wie gaat in de tempel zijn? Two groups 2 groepen. of the church dispensation. The last two, Philadelphia Van Philadelphia
and Laodicea. en But the Laodicea. Laodiceans heed the counsel of the true witness and actually become part of Philadelphia. Laodicea, hij die acht geslagen heeft op de ware getuigen, wordt eigenlijk een deel van Philadelphia. Because they receive Christ's righteousness. Omdat zij Christus gerechtigheid hebben aanvaard. And they've been promised to sit with God in his throne. En zij hebben de belofte dat zij met God op zijn troon mogen zitten. Look what the Bible says over in Revelation chapter 7. You don't believe it? They go through it. God's people in the last generation will go through a time of trouble. But listen what it says. Gods Revelation volk chapter zal door 7. een tijd van problemen gaan. Looking We here at lezen verse 13 and in 14. Openbaring 7, vers 13 en 14. And one of the elders answered, saying unto me, What are these that are arrayed in white robes, and whence came they? En een van de ouderlingen antwoordde en zei tegen mij, deze die bekleed zijn met witte gewaden, wie zijn zij en waar zijn zij vandaan And he said unto gekomen? him, Sir, thou knowest. En 14, en ik zei tegen hem, u weet het, mijn heer. And he said to me, These are they that came out of great tribulation, and washed their robes, and made them white in the blood of the Lamb. En hij zei tegen mij, deze zijn het die uit de grote verdrukking komen, en ze hebben hun gewaden gewassen, en ze hebben hun gewaden wit gemaakt in het bloed van het What have lam. they done? Wat hebben ze gedaan? Washed their robes. Ze hebben hun Made klederen them gewassen en wit gemaakt. The white robe is the righteousness of Christ, his character. Dat witte gewaad staat voor het karakter, voor de And they gerechtigheid made van it Christus. in the blood of the Lamb. En het is gewassen in het bloed van het And they lam. love not, listen carefully again, watch the robes, it says, made them white in blood. Therefore are they before the what? Daarom zijn zij voor de, wat? The throne of God. Who are these people? De troon van God. Wie Who are zijn these deze people that mensen? before the throne of God? That have washed their robes and made them white, went through a great time of trouble, Wie such zijn- as never was. Wie zijn deze mensen die voor de troon van God zijn, die door grote verdrukking heen gegaan zijn Who are these en people? die hun gewaden wit hebben gewassen? Wie zijn deze mensen? They're people who were once Dat Laodiceans, zijn mensen die eenmaal Laodicense but waren, they heeded the counsel of the true witness. maar ze hebben het getuigenis van de ware getuigen They aangenomen. overcame their lukewarm condition and became part of Philadelphia. Ze hebben overwonnen en zijn deel geworden van Philadelphia. And they and Philadelphia were made a promise. En zij en Philadelphia hebben de belofte. A promise that David kept inquiring about. Een belofte waarover David steeds weer opnieuw de Heere vroeg. Who's going to sit into your holy hill? Wie gaat opklimmen tot uw heilige berg? Who's going to dwell in your tabernacle? Wie zal verblijven in uw tabernakel? And David had all the characteristics: clean hands, pure heart, seek after righteousness, speak truth in the heart. En David had al die kenmerken. Hij spreekt de waarheid in zijn hart, heeft schone handen, hij is puur van hart, enzovoort. But who were these people? Maar wie waren deze mensen? They were God's remnant people of the last generation. Ze zijn Gods overblijfsel van de laatste tijden. This is talking about you. Dit gaat over u. Why do we have this idea that the 104,000 people are way over here somewhere, Je denkt van way over 144.000 there, zijn heel ver weg. but it can't be us? Maar dat zijn wij niet. I think we need to think again. We moeten goed nadenken. It is referring to you who believe in present truth Het of the gaat- three angels' message and believe you can overcome sin by the power of Christ's Het righteousness. gaat over u die in de tegenwoordigheid, in de... By the power of Christ's righteousness. Overcome sin by the power Ja, of Christ's dat zijn righteousness. diegenen die overwinnen door Christus, gerechtigheid. This is you. Remember the Dit bent vision? u. Remember the vision? Denkt u aan het Ellen White was taken into heaven. Ellen White werd in de hemel opgenomen And she saw a beautiful temple. en ze zag een prachtige And tempel. about the temple grew lilies and flowers. Remember that? En er waren leliën en mooie bloemen daar. And she said they were walking together. She saw a group of company that had stripes on their garments. They came out of a great persecution period. Ze zag mensen met die rode rand erom aan hun klederen, die uit grote verdrukking waren gekomen. And then as Jesus was leading them, En toen Jezus hun leidde, they came to the temple. kwamen ze in de And she said tempel. Jesus raised his lovely right hand. En Jezus die hief zijn rechterhand And he said op. only. En hij zei Have mercy. alleen. Y'all don't understand yet. They Jullie haven't hit you yet. begrijpen het niet. Yeah, I guess it hit you when you're finally there. I think that's when it hit all of us, right? Ik denk als When we he said, daar zijn, dan gaan we het echt merken. Only
Alleen. Now all the people in heaven, Alle mensen in de hemel. the martyrs are there, the apostles are there, all the people in heaven. De apostelen, de martelaren. And Jesus says, only En have mercy. Jezus zegt alleen. The same voice that spake and it was, it commands, it stands fast, says only. Degene die spreekt en het staat vast. The 144,000 in a here. Alleen de And did 144.000 you- mogen did- hier ingaan. And do you remember what was said in early writings? En weet u wat er staat in eerste geschriften? She didn't say, and they shouted hallelujah. En er staat niet, zij riepen halleluja. She said, and we shouted hallelujah. Wij riepen halleluja. What is she talking about? We. Wat bedoelt ze met die Did wij? she die? Is zij gestorven? Well, how did she become part of the 144,000? Hoe is zij deel geworden van de 144.000? 144,000, remember now, the 144,000 have went through a time of trouble. Want de 144.000 zijn door de tijd van verdrukking They gegaan. have the seal of the living God. Zij hebben het zegel van de They're levende being God. translated without experiencing death. Ze zijn veranderd zonder de dood te zien. But there's a problem. Maar er is een probleem. The sealing had been going on since 1844. Het zegel gaat pas vanaf Had the people of 1844. God done their work like they should have, Als het volk van God zijn werk had gedaan zoals guess ze hadden moeten doen. who would have made the 144,000? Weet u wie dan de 144.000 zou hebben The early gevormd? church of Philadelphia. Dat was de vroege gemeente van Ellen White, Philadelphia. James White, Joseph Bates, and all others. Met Joseph Bates en James en noem maar op. But they died with the seal of God in their forehead. Maar ze stierven onder het zegel van God in hun voorhoofden. That's why the Bible said in Revelation 14:13, "Blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, said the Spirit, they may rest from their labors, for their works do follow them." Ja, in Revelation, 14, Openbaring 14 vers 13 zegt, zalig de doden die sterven in de Heer van nu aan. Want ja, zegt de geest, dat zij mogen rusten van hun werken, want hun werken volgen hun na. And if you still don't believe it, let's close. We close now. Let's Dus- close it so you can eat. Als we dit afsluiten, zodat u kunt gaan I just want to make eten. sure you can eat, though. Okay? All right, okay. Notice what it said. Dus let op wat er staat. The Bible said over there in dealing with that issue, De Bijbel zegt over deze what kwestie, blessing can you give a dead man? wat van zegen kun je een dode Because the Bible schenken? said, blessed are the dead. Now, what Er blessing? staat, gezegend zijn de doden die in de Heer sterven. The van nu dead aan. know nothing, hear nothing, see nothing. So, Maar ze zien niks, weten niks, horen niks. and the word blessing means happy. En het woord gezegend betekent gelukkig zijn. To be blessed means to be happy. Well, how do dead people become happy? What blessing can you give a dead man to make him happy? Maar wat van zegen kun je geven aan een dode om hem blij te maken? He must be given life. Hij moet dus He must be leven made krijgen. alive. Hij moet levend gemaakt Do worden. you remember a lady named Sister Hastings Heb je gelezen van zuster Hastings? in the book Adventist Home? In het boek Close, a good friend of Ellen White. Adventist Home, even kijken hoor. She Bijbels died. gezin, ja. Sister Hastings died. Zij is gestorven And Ellen White said, I saw we need not mourn for her, en Ellen White schreef over haar. for her we- death will result in good. We hoeven niet te treuren om haar dood, want haar dood zal in iets goeds uitmonden. And she shall stand to be resurrected to stand with the 144,000. Ze zal opgewekt worden om te staan met de 144.000. And hear God's covenant of peace En Gods verbond van for vrede those who horen. kept his Sabbath. Can you imagine that? Voor diegenen die zijn Sabbat hebben gehouden. So where is Sister Hastings standing with? Dus waar staat hij? Who's she going to stand with? Met wie gaat ze staan? The 144,000. Met de 144.000. And what's the promise of the 144,000 that And- come out of Laodicea? En wat is de belofte voor diegenen die uit Laodicea komen? They will sit with me on my throne. Ze zullen met mij zitten op mijn troon. So when you go to heaven, Als u naar de hemel you gaat overcome in this last generation, en verse u history, overwint in deze generatie, you won't be in the crowd. dan bent u You niet do in know de that, right? grote menigte. You do know that. You will Weet not u be dat? in the crowd. Dan bent u niet in die grote You'll menigte. be near the throne, Dan ben je dicht bij de looking troon. out at the crowd. En dan kijk je naar de grote menigte. That's what God has promised you. Dat is Gods belofte aan u. Those who died in faith of the third angel's message.
Diegenen die gestorven zijn in de derde engelboodschap. from Philadelphia, Van Laodicea. Philadelphia tot Laodicea they stand staan upon the holy mountain op de heilige berg. and they dwell En in verblijven the tabernacle. in de And they tabernakel. follow the Lamb En volgen het lam wheresoever he goeth. waar hij ook gaat. You didn't know that the psalm was about you, Deze psalm gaat over u. about John, about Sebastian, Over John, over Sebastian. about all of us in this room. Over ons allemaal. God sees us by faith Want God ziet ons through door the het righteousness geloof. of his Son standing Door de gerechtigheid van zijn zoon ziet hij ons staan. with his Son on Mount Zion Met zijn zoon op de berg Sion. with clean hands, Met schone handen pure hearts, en pure harten. and looking at their Father's face. En kijken naar hun vaders gezicht. Face to face with Christ my Savior. Face to face, what will it be? Face to face when I shall see him, Jesus Christ, who died for me. Face to face shall I behold him, far beyond the starry skies. Face to face in all his glory, I shall see him by and by. One day, face to face, what will it Eén be? dag, van aangezicht tot aangezicht, wat zal het zijn? Are you making preparations? Bereidt u zich daarop voor. You're going home to sit with God on his throne. We gaan naar huis om met God op zijn troon Have te mercy. zitten. If the president of this country came to this Caravel and told all of you, I want you to sit with me on my presidential palace, and I want you to sit with me within the realm that when the people come out, you'll be all up front with me. You would feel like, you would think that was a wonderful a moment in time. Als de president, nou hebben wij geen president hier in Nederland, maar als de president je zou uitnodigen en zeggen, ik wil dat je met mij zit, daar als alle mensen komen, zou je je toch heel erg vereerd voelen. And yet the king of the universe, Maar de koning van het universum, creator of hoeveel the meer, worlds unfallen, die de ongevallen werelden heeft geschapen, has called you, heeft u geroepen. the weakest of all generations, De zwakste van alle generaties. to be partakers of the divine nature, Om deel te hebben aan de goddelijke natuur. overcome, Overwinnen. and sit with him En met hem zitten. on his throne. Op zijn troon. God help us that we be there. Mogen God ons helpen daar te zijn. No more weeping, no more tears. Waar geen tranen meer zijn. God help us that we be there. How many want to be there? I want to be there. Wie willen daar I do zijn? want to be there. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel. it's hard sometimes Soms is het lastig to see beyond this present world. om te zien meer dan deze wereld. But as we meditate upon your word Maar wanneer wij mediteren op uw woord and the Spirit of God en becomes our teacher, de geest van God laat ons deze dingen zien, he helps us see by faith that which is beyond this present reality. dan helpt hij ons dingen te zien die verder reiken dan de realiteit hier. To an eternal reality that will one day become very, very real in our experience. Naar een eeuwige heerlijkheid die realiteit zal worden in onze ervaring. Bless each one here that we will strive to be there in that great day, Zegen in ieder dat wij naar mogen streven om daar te zijn. wearing the victor's crown and the white robe of Christ's righteousness. Waar we een kroon en een wit gewaad van Christus gerechtigheid mogen dragen.
Remember us, Lord, Herinner ons, Heer, and save us. en red ons. We address our prayer to the most holy place of the heavenly sanctuary. Wij adresseren ons gebed naar het Allerheiligste in het heiligdom. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. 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 So you already ate breakfast from him, Nu hebben jullie al ontbijt gehad from the Lord, through him. van de Heer. So you are filled up, don't you? Zo zijn Yes. we gevuld, toch? Okay. In the next meeting, we'll pass out some little white papers. In de volgende vergadering gaan we wat witte papiertjes verdelen. For you to write down your questions for the Q&A session this afternoon. Dat u uw vragen kunt opschrijven voor de vragen- en antwoordensessie voor deze middag. Once again, you can feel totally free to ask anything. U kunt zich volledig vrij voelen om te vragen wat u wilt. And then the next meeting is at 10. De volgende vergadering is om 10 uur. When you hear the ringing of the bell, then it's time to eat. Het is zo tijd om te eten. God bless. God zegen.